Vanavond zien wij bij het muziekcafé bij Rijnbank en wij weer even op het interview. Ja, en het gaat zo gebeuren. Het is een beetje spannend. Maar we zien de kloven. We zien net klommen in het interview bij Rijnbank. En we gaan nu op normaal stoon. 631. Dat zo maar geit, als er lang niet lot te staan, als er vast een hoofd het neer bestijgt, maar ergens in het ding verscholen, in eerdere mens, dus gang het rollen.